Dit is Bilal. Hij verhuisde in 2014 van Marokko naar Brussel. 6 maanden later sprak hij Nederlands. Fahad wil zo snel mogelijk zijn diploma en een nieuw leven starten in het buitenland. Nora wil zo lang mogelijk thuis blijven wonen, toch tot de dag dat ze zal trouwen. En ik ben Reyan. Bilal, Nora, Fahad en ik zijn klasgenoten in het 6e jaar toerisme van het Imelda Instituut. We stonden klaar om de wereld te veroveren, maar toen was er corona. Dit is ons verhaal van de afgelopen weken en maanden. Dit is het laatste jaar. Oké, even ballen stil. Wat kan je nog doen om de bal te drijven in plaats van binnenkant, buitenkant voet? Geef de bal eens aan Fahad. Fahad zal het voort. Maar laat Fahad het maar doen. Ja. Ik denk dat ik dankbaar ben om bijvoorbeeld mijn jaar, echt school de laatste tijd. Ook al ben ik liever lui dan moe, vind ik dat school echt belangrijk is en dat ik echt nu moet concentreren om mijn leven te kunnen beginnen. Ik ben ook dankbaar voor het moment dat mijn moeder was genezen, ook al is nu teruggekomen. Dus voilà, die dankbaarheid blijft niet lang. Oké, ballen stil. Ça fait 2 fois pour la mort. Mijn moeder is nu 1 jaar ziek en nu is zij nog volop in chemo, voor op zijn minst 2 jaar. Het gaat er niet zo goed aan toe. Zij had stage 4 kanker en daar was ze dan uitgekomen. Maar sinds kort is ze weer erin. Toen ik wist dat mijn moeder kanker had, was denk ik de eerste keer in jaren dat ik heb gehuild. En ook een van de laatste keren, denk ik. Ik ben niet iemand die echt veel huilt. De dag dat ik wist dat mijn moeder kanker had, dat was een moeilijke dag. Ik was met Bilal die dag en ik was ook met mijn vriendin. En dat is de eerste keer, denk ik, dat ik een traan naast haar heb laten vallen, snap je? En eens dat ik die traan dan begon te voelen en naar beneden komen, ben ik weggegaan naar mijn kamer. En dan kwam Bilal en kwam zij naar boven en voilà. Oké, Bilal. Bravo, keep ons in match. Go. Bilal ken ik maar 2 jaar, maar die persoon bijvoorbeeld, dus, ik ken hem precies al heel mijn leven. Ik heb het gevoel dat ik met hem ben geboren. We kennen elkaar uit ons hoofd, we weten alles over elkaar. En altijd is hij er geweest om te komen helpen, of ik bij hem, ik help ook. Ja. Soms kun je een persoon 2, 3 maanden kennen en die heeft jou meer opgebracht in je leven dan een persoon die je al 10 jaar kent bijvoorbeeld. Ik weet dat ze pijn blijft. Even zitten. Hij komt ambulance. Jullie, de meisjes, enkel de 2 jongens, Fahad en Bilal. Jullie gaan mee met mij. Ik draag je naar in de lift. Hoe belangrijk is familie? Familie is belangrijk. Het zijn personen die voor je zorgen als sinds dat jij bent geboren en die voor jou gaan blijven zorgen. Dus voilà, dat is het belangrijkste op de wereld. Ik heb een goede band met mijn moeder, maar met mijn vader spreek ik zelf niet. Mijn moeder is alles een beste vriendin, want ik kan met haar over alles praten. Mijn moeder en mijn oma, en zelfs mijn achteroma, zijn de 3 vrouwen die echt een invloed spelen in mijn leven. Ik praat veel met mijn mama, minder met mijn vader, maar dat betekent ook niet dat ik niet van hem hou. Dat betekent niet dat we slechte relaties hebben of zo. Mijn relatie met mijn moeder is zo speciaal, omdat soms is dat zoals ze was mijn vriendin. Met mijn vader, we hebben geen relatie. Mijn moeder en mijn broer zijn niet office mijn familie, maar de andere, dat is echt de personen die ik mis. Familie blijft familie, je moet ze respecteren enzovoort. Maar ja, het zijn ook mensen, soms heb je ook niet dezelfde ideeën of mentaliteit als hen. Zelfs als het je familie is, moet je niet alles vergeten en vergeven. Is dat iets dat je zegt van ja, een afwezige vader of een afwezige moeder, dat is toch wel
moeilijk. Ja, een afwezige vader. Ja. Maar een meisje, als ze groeit, ze leert veel van haar vader. Ja. En bijvoorbeeld meisjes die zonder vader zijn, ze leven dat alleen. Ik zou graag dat liggen van mijn vader. De liefde dat zijn vader geeft aan zijn dochter, die gaat dat nooit bij iemand anders kunnen vinden. Ik heb mijn vader niet nodig, mijn moeder is er. Toen ik klein was, was mijn vader niet zo achter ons, achter mijn broer en ik. Dat was altijd mijn moeder die alles deed voor ons. Hij is nooit echt een vader geweest voor ons. Als je je vaderrol wilt hebben, dan moet je er zijn vanaf het begin. Niet 10 of 15 jaar later komen de vader uitspelen. En dan, voor mij werkt dat niet. En als je daar dan op verder gaat, zeg je dan niet, dat is voor mij wel een reden om heel goed na te denken vooraleer ik aan een serieuze relatie ga beginnen en laat staan vooraleer ik aan kinderen ga beginnen. We willen niet dezelfde fouten doen als onze ouders. We moeten eerst goed nadenken, vind ik. We hebben van ons ouders geleerd. Ja. Mijn ouders zijn gescheiden, zijn wij dus naar Brussel gekomen en is mijn vader in Antwerpen gebleven. Ik ben opgegroeid tussen de vrouwen en dan toch heb ik mijn eigen mentaliteit, snap je? Ik heb zo'n beetje wel de mentaliteit van mijn vader, ik lijk op veel dingen op mijn vader. Ik heb al een tijdje geen contact met hem, en dat was mijn keuze. Hè? Of ik heb geen spijt, of misschien gaat dat later komen of zo. Hè? Dat weet ik nu niet, maar voor het moment, voilà. Er zijn dingen dat hij doet dat ik niet wil voor mijn kinderen. Bijvoorbeeld afwezig zijn, déjà. Dat is geen optie. Dat maakt het leven van kinderen kapot. En dat is niet wat je moet doen, vind ik. Je leert dingen te vergeven en voilà. Dat maakt jullie gewoon sterker. Als je een kind wilt, dan gaat je van het begin tot het einde erbij moeten zijn. Een dag, wij waren allemaal in de salon, dus op de verdiep. En die dag was er keiveel blinksem en donder en zo. En mijn moeder was naar boven gegaan. En dus die bovenste raam hier, waar dat die 2 ramen staan naar boven. Er begon brand te steken aan de gordijnen en zo. In het plafond. En dan begon heel die kamer in vuur te gaan. En dan was die raam was naar beneden gevallen en al. En was heel die bovenkant bijna verbrand. Het is gewoon een beetje moeilijke tijden, maar ik denk dat dat van u persoon maakt, denk ik toch. Dus soms moet je iets moeilijks in je leven hebben om iets goed te hebben daarna. Ja, ik doe meestal zo. Mijn oma, ik heb bij haar gewoond toen ik klein was. Heel ons leven heeft zij onder ons gewoond, of boven ons gewoond, of dicht bij ons gewoond. Maar mijn oma is gewoon mijn tweede moeder. Dus ja, mijn oma is een belangrijke rol in mijn leven sowieso. Ja, ik hoop wel mijn diploma dit jaar te halen. Het zou het mooiste zijn dat ik in mijn leven heb verwezenlijkt. Ik zou niet niks willen doen van mijn leven. Ik zou willen werken, mijn geld zelf kunnen maken en later misschien iets kunnen starten. Altijd positief kijken, altijd. Anders, als je negatief kijkt, blijf je ook in negatieve gedachten en gaat je niet echt vooruit kunnen gaan. Je moet weten welke de negatieve punten zijn, maar je moet toch positief denken. Scientifical power, my mental violence will shower, devour at a crazy rate. Mensen in België zien ons als Marokkaans, maar als we naar Marokko gaan, mensen zien ons als Belgen. Ja, we zijn tussen de twee. Hier ben ik Marokkaans, maar wanneer ik in Marokko ga, ik voel me verschillen van die Marokkanen die daar wonen. Ik voel me meer Marokkaan. Dat is de bloed. Dat gaat nooit veranderen. Ik weet niet als ik me meer Marokkaan voel of meer Belg, maar waarschijnlijk meer Marokkaan. Je bent hier geboren, oké, je hebt de Belgische nationaliteit, maar je bent niet gezien als een Belg. Ik ben hier geboren, getogen en al. Maar toch heb je zo die ene kant van u. En zelfs op straat ziet je hoe dat je wordt behandeld tegenover de andere mensen. Dat jij weet dat je geen Belg bent.